Geen Veolia, maar Abellio. Deze dochter van de Nederlandse Spoorwegen gaat vanaf 2016 het openbaar vervoer in Limburg verzorgen. Dat heeft het provinciebestuur bekendgemaakt. De concessie geldt voor 15 jaar en er is een bedrag van 2 miljard euro mee gemoeid. In het provinciehuis is onze verslaggever Niels Rompen. Niels, waarom is juist gekozen voor Abellio? Ja, je zei het eigenlijk al, er zijn 3 bedrijven waren in de race. Arriva, Veolia en nu Abellio. En ja, ze hadden gewoon het beste bod gedaan. En gedeputeerde Patrick van den Broek legt dan ook uit nu wat dit betekent voor de Limburgse reiziger. Nou, nieuw materieel, om eens even wat te noemen. Als je kijkt naar de Maaslijn, om het kwartier een trein die gaat rijden. Vanuit Aken naar Maastricht een directe verbinding. Eenvoudigere en snellere buslijnen. Dat is zomaar eventjes een greep wat de reiziger gaat merken. En waar ik erg blij mee ben, dat is dat we bij wijze van spreken van die vermalendijde chipkaart af zijn. Abellio biedt aan dat je gewoon kunt reizen met je mobiele telefoon. Je plaatst daar een app op. En dan stap je de trein in, je stapt de bus in en het wordt automatisch afgerekend als je dat wilt. Ja, het gaat dus om 4 spoorlijnen in Limburg. En als we even een kaartje erbij pakken, dan gaat het over de Maaslijn. Voor nu van Veolia tussen Nijmegen en Roermond. En daar gaat om het kwartier een trein rijden in de toekomst. De Heuvellandlijn tussen Maastricht en Heerlen, daar verandert eigenlijk niet veel. Alleen er komt dus een andere trein te rijden. En dan is er ook nog de trein tussen Maastricht en Roermond. En tussen Sittard en Heerlen, daar rijdt nu nog de NS. Maar daar komt dan dus nu Abellio te rijden. Niels, er waren 3 gegadigden voor deze megaklus. Heb je al reacties ontvangen? Ja, Abellio was vandaag aanwezig en ze zijn uiteraard heel blij. En Abellio wil zich ook profileren als een echt Limburgs bedrijf. Het is een dochteronderneming van de NS, maar dat willen ze niet benadrukken. Ze willen benadrukken dat ze een Limburgs bedrijf worden. En de directeur zegt er dit over. We maken er een echt Limburgs bedrijf van. Dus inderdaad met een hoofdkantoor in Maastricht. Met een eigen klantenservice, verkeersleiding in Limburg. En ook een statutaire directie die besluiten neemt in het belang van Limburg. Het is echt los van de NS. Dat moet in ieder geval de Limburger denken dat het los van de NS staat. Nou, we hebben natuurlijk geluisterd naar de kritiek die er toch is op de centraal aangestuurde bedrijven. En uiteindelijk gaat het hier om Limburg. En dat betekent ook dat de belangen van de Limburgse klant gediend moeten worden. En wij denken dat dat het beste kan met een echt Limburgs bedrijf. Met ook een raad van commissarissen die toezicht houdt op de directie. Of die de belangen van Limburg ook goed behartigt. Ja, wanneer verdwijnen de vertrouwde bussen en treinen van Veolia nou uit het straatbeeld? Ja, in december 2016 gaat de concessie voor 15 jaar in. Dus na 10 jaar Veolia krijgen we nu 15 jaar Abellio.